Bolsward, een Friese stad die vooral bekend staat om het vernemende Sonoma Berenburg. Bolsward ontstiet al meer dan 1300 jaar op de termen om zich te beschermen tegen het wetter. Terug de lissing onder het wetter groeide de stad daarna uit tot een wichtig handelsplak. Dat een soort van handelen waard in naad, poeder en vee. Die handelsfunctie waard nog sterker doet Bolsward zich aansluit bij het Hanseverbond. Een middeleeuwse groep handelssteden die meewerken om handel veiliger en makkelijker te maken. In de 15e eeuw kreeg Bolsward stadsrechten. Daarmee was het een wichtige Friese stad met oude grachten, kerken en historische gebouwen. De vleemoes in Bolsward is een bronsel fontein maken door Johan Kreten. Het is tot symbool voor natuur en geluk. In de 20e eeuw raakte de stad verbonden met Titus Brandsma, een bekende priester die zich verzet tegen de nazi's in de Tweede Wereldoorlog. Ook is de stad onderdeel van de oude sterrentocht, waarbij de reetrijders het zweefvolle centrum deelreden. Boven dat wordt direct het startskot van een fietsafsterrentocht doen. De Broederkerken wie het is een Kloosterkerken, onder in 1980 voor een deel oorbaand is. Nu is het een opvallende ruïne en wordt het gebruikt voor concerten en culturele events. In Bolsward stiet de destilleerderij werd sinds 1860 Sonoma Berenburg maken wordt. Het is een Fries kruidenbutter met een licht bittere smaak en een wichtig onderdeel van de Friese cultuur. Dit wie wij van Bolsward. Wist dat we ervan KBD komen? Laat het hieronder weten in de reacties.